allemaal, super leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe Let's Play. En vandaag in de update hebben we het strandfeest. Wil je meedoen? Ga naar strandstandsoort.nl of praat naast je thuisstand met burgemeester Peanut. I have no idea where that fucker is. Waar is burgemeester Peanut? Oh, well, never mind. Ik heb even trouwens een zomeroutfitje gemaakt. Ik kwam erachter dat ik helemaal niet zoveel leuke hemdjes heb en shirtjes en zo. Dus ik denk dat ik daar maar binnenkort even wat aan ga doen. Maar anyway. Sorry als je allemaal zagen en alles hoort. Want ze zijn bij ons op het erf bezig met de tuin en de heg en alles te snoeien en te zagen en te weet ik veel. Dus dat. En ik heb gewoon geen Star Citizen gespeeld de afgelopen hele week. Dat is best wel erg eigenlijk. Ik heb de laatste keer dat ik heb gespeeld is eigenlijk gisteren. Alleen toen had ik alleen maar eventjes stalhulp gekocht en toen ik uitgelogd. Dus de laatste keer dat ik echt gespeeld had, was het letterlijk met de update vorige week. Oepsie. Maar dit komt ook wel een beetje door het warme weer. Oké, we gaan beginnen. Het is burgemeester Peanut, de burgemeester van Fort Pinta. Hij komt naar je toe met een envelop in zijn mond en wil dat je die pakt. Wauw, paarden XP, joehoe. Je pakt de envelop en opent hem. Je leest het volgende. Je bent uitgenodigd voor het strandfeest. Waar? Het strand van Fort Pinta. Wanneer? Nu. Oh. Dus nu moet ik al direct. Oké, maar ik ben lui, dus ik ga niet. Oh. Niet lopen. Dus mijn paard is niet blij. Hij voelt zich gewoon. Maar hij is niet echt per se snel. Dus dan weten jullie dat. Maar ja, ik heb toch maar een level, weet ik veel, paard. Dus. Ja. Ik heb wel trouwens het nieuws, maar ik wil niet dat we een spoiler krijgen van wat er allemaal aan de hand is daar. Dus ik denk dat ik eerst gewoon ga spelen en daarna het nieuws ga lezen. Oh ja, dit is veranderd hè. Dit is wel chill. Ja. Ik had altijd zo'n hekel aan die trap, echt niet normaal. Ik ben echt heel benieuwd. Wanneer was de laatste keer dat we ooit dit strandfeest hadden? Voor mijn gevoel echt 10 jaar geleden. Oké, er is best wat te doen. Even kijken. Oei. Oké, we gaan naar Thalia. Oké, persoonlijk uitnodiging. Hoezee, je bent er. Je bent. Je hebt van de officiële uitnodiging van de burgemeester Peanut gekregen. Van harte welkom. Welkom bij het strandfeest. What the fuck? Oh ja, hier zijn dus zomermunten. Dus dat betekent dat ik nu wel elke dag online moet komen. Want dan kan ik leuke dingen. Waarschijnlijk kan je leuke dingen winnen en zo. Dus. Of in ieder geval krijgen. Nu het voorste rondje is afgelopen. Welkom. Oké, prima. Waarom organiseer ik deze keer? Ja, hoe zit het met Toffe Tim? Waar is hij? We zijn extra voor de persoon met een geweldige reputatie. Ze zijn gevraagd om het feest op te vrolijken. Volgens mij was het toen altijd met die. Inderdaad, met die. Tim en dat je drankjes ging maken en dat je toen flauw viel en zo. Maar dat is al jaren hetzelfde. Dus dit is wel leuk dat er een nieuwe sfeer is, zoals ze zegt. Oké. Ze overdrijft. Zeg eens, wat betekent het strandfeest voor jou? Was dat nou voor vragen? Oh, dat is wel heel. De teugelglitches terug. Of was dat al? Ik weet het niet. Oh, wat vervelend. ik zag wel lekker ontspannen. Ja, ik ga dit niet allemaal lezen, jongens. Ik heb er echt geen zin in. Nieuwe smoothie tent. Leuk. Hier kun je gloednieuwe afbreekbare papieren lantaarns lanceren. Oké. Zit hier zakken vol? Oh, hier is opslagruimte. Ook chill. Nieuwe zomerkleding op accessoires voor jezelf. Of orange. Oh ja, ik was vergeten dat dat mijn paard was. In onze boutiques aan de stand vind je alles. Ik ben heel benieuwd welke kleding er is. En dan onze topper het hengelspel. Huh? Oh. Dit ga je echt leuk vinden. Ik ben benieuwd. En tenslotte mag ik wat tromgeroffel. De dansvloer. De dansvloer? Oh ja, die moeten we zeker nog maken. Oh nee, we zeggen dansvloer vergeten te plaatsen. Niet kijken, anders raak je de ontspannen gevoel kwijt. Oké. Dan moeten we dat nog even doen. Dat is nogal een probleem. Wat is een strandfeest zonder dansvloer? Nee, je hebt alle ruimte om überhaupt te dansen dus. Jee, we hebben zomermunten. Oké. Ja, help de dansvloer te plaatsen. Prima. Vraag gerust hulp. Ik weet zeker dat ik de enige ben hier die. Oh. Oh, ik heb een hengel. Oh. Kijk. Zit dan. Ach, Pyramid moet even weg. Oh mijn god. Ik denk dat is die teugelglitch.
Maar nee. Oh, wat is het erg. Dit is wel echt heftig eigenlijk. Ik ga iedereen vangen. Wat is het kut. Hoe kan dit nou weer? Er is weer een nieuw item in. Oh. Dit is echt heftig, man. Maar goed, anyway, laten we de gewone dansvloer gaan plaatsen. Kijk dan eens in die hekel. Oh mijn god, what the fuck. Zo kut dat niemand anders dat ziet. Het ziet er niet uit, maar... Oh. Ik was zo confused. Ik dacht, de teugelglitch is back. Maar nee, het is een hekel in mijn hand. Ik had het helemaal niet gezien. Ja, oké dan. Ja, dit is wel echt erg. Wat als ik... Wel, heb ik nou een paard gevangen? Kijk dan, ik had regelrecht daar... Ook gewoon die haak. Oh mijn god. Dit is wel heftig, man. Heel raar. Oeh. Oh, dat was ineens heel raar. Oké. Wat als ik doe vrolijk of zo? Gaat hij dan ook helemaal mee bewegen? Gevoelens. Nee. Oh. Dat is triest. Oké. Anyway, oh ja, je kan niet meer lopen als je die emotes doet. Dat is echt weird. Ah, oké, eventjes het chat uit. Oké. Top. Ziet er prachtig uit. Ja, joh. Ik neem ondertussen even een hapje van mijn broodje met aardbeien. Wauw. Ik had nog niet ontbeten. En daarom doe ik dat nu even. Maar ik zal niet heel veel kouwen tussendoor. Oké. Ik heb... Oh, wat doet hij nou weer? Wat doet hij nou hier? Ik heb echt geen zin om dit te lezen. Het spijt me. Normaal doe ik dat altijd, maar ik heb er gewoon echt geen zin. Is dit mijn paard? Ja. Ik wil eventjes van die... van die hengel af eigenlijk. Het ziet er... Oh. Had ik dat net ook al? Want dit ziet er natuurlijk echt vreselijk uit. Letterlijk een stok door mijn paard. Oh. Eventjes. Mijn arme paard wordt gewoon gemarteld hier. Dit ziet er gewoon echt raar uit. Lijkt net alsof ik van die polo aan het doen ben of zo. Oh, maar dan gaat het niet helemaal goed. Dit is raar. Ik weet dat het langer deze bukkel is met al die items, maar ik heb nog nooit een visengel gezien. Oh ja, 2 races. Dat is best wel leuk. Beter krijgen we heel veel XP. 400, yes. Oh, ik ben hier heel blij mee. Echt heel blij. Oh, iedereen verdwijnt? Alles? Huh? De hele interface verdwijnt gewoon. Huh? En nu is mijn beeld zo. Oké, ik draai het nu wel weer. Oké, dat is een enorme glitch en... Het is niet echt heel chill. Oké, we moeten hierheen. Dit is wel heel leuk, in het water. Daarom hebben ze natuurlijk dat water veranderd. Ik ga even vissen ondertussen, want ja, ik heb een hengel bij me, dus dat kan. Oh, ik had echt die short kunnen nemen, wojo. Hey, ben ik nou mijn hengel kwijt? Oh nee. Oh, stop. Starship wil niet crashen. Don't crash on me. Please. Kijk, op de. Maar die hele glitch is terug, dat alles weer aan het space is. Dus dat is vervelend, want soms dan crasht gewoon je game keihard gewoon. Stop, niet doen. Oh, ik weet ook niet waar het aan ligt. Eerst dachten ze dat het aan de IJslanders lag, volgens mij. Ja, dat kan, maar lijkt me sterk. Ik weet het niet. Hoppa. Ah, ik vind die vishengel het wel gezellig hoor. Met Harry die vishengel. Maar nee. Ik hoop niet dat die voor altijd bij ons blijft. Oh. Kom hier. Ik. Ja. Hup. Godzie. Oh, ik vond, wat vond je ervan? Ja, ik vind het eigenlijk wel leuk. Oké. Dan ga ik straks even die races nog een keer doen. Maar dan even off camera. Want dat is saai. Joh. Waar de fuck moet... Ga je me nou vertellen ook over het water moet? Ga je me dat nou vertellen? Oh, dat is hetzelfde idee als... bij dat winterdorp met dat ijs. Nou, we hebben ineens een paard dat... Nou ja, goed, kijk. Weet je... Oh, ik kan mijn paard niet veranderen. Oh, we zijn nu op het eiland. Hey, we zijn op het eiland. Joehoe. En nu, wat als je de race stopt en zegt dat je niet opnieuw wil? Dan zit je hier dus vast. Een haai. Help, ik zit vast. Oh, ja, dag. Godver, wat een gezeik. Ik vind het niet leuk.
Ik ben ook aan het vissen en ik wou mijn paard veranderen in een vis. Wacht, ik ga opnieuw. En dan ga ik even mijn paard veranderen in een vis. Terwijl, dan doe ik even zo. Ja, oké, prima. Dan doe ik zo. Kijk, dan is het hele feest compleet. We hebben de vishengel, we rijden op een vis. En op het water. En we kunnen ook even kijken of we die haai nog kunnen vangen. Met onze hengel. Kijk, nu is het feest compleet. Hoppatee. Nog steeds staat tuig op dit paard. Met de visversie, wel een beetje apart. Maar kijk, we hebben gewoon... Eigenlijk rijden we op een vis en zijn we ook aan het vissen. Dat is toch hilarisch. Wel leuk dat je op het eiland kan, maar ja, wat heb je? Is dit eiland echt alleen voor deze race? Wat triest eigenlijk. Maar ja. Nou, wat geweldig. Oh, jongen. Nou, wat een kutrace, hè. Je zit elke keer vast. Ja, ik moet beter opletten, dat weet ik ook wel. Maar godver, wat irritant. Oh, ik kan geen Star Stable bespelen. Ik heb 1v1 niet gespeeld, jongens. Kijk één keer wat dat met je doet. Waarom staat deze spronger? Je hoeft er niet eens overheen te springen. Heel apart. Dat of iemand dat gaat doen. Ik vind het wel een beetje raar dat we ineens over water heen kunnen. Ik bedoel, hallo, wat denkt u wel niet dat u bent? Zomaar over mij heen te varen? Hallo? Maar ja, een beetje... Waarom kunnen we niet gewoon door het water? Oké, ik moest eventjes... Er kwam even iemand binnen in mijn kamer en... You know, ongemakkelijk. Als je aan het opnemen bent, dus ik moest even stoppen. Maar goed, ik heb me even gewoon mijn game op fotomodus gezet. Dus dat ik gewoon door kan met de race. Dus dat is fijn. Ik heb geen idee meer wat ik net zei. Dat is ook fijn. Maar goed. Kijk, ja, er zijn soms mensen in mijn huis en dan... Die weten niet dat ik aan het opnemen ben, dus... Ja, dat ga ik ze ook niet vertellen. Het klinkt echt best... Oh, ik wist dat hij... Oh, mijn god. Hey, mijn hengel had die haai bijna, volgens mij. Maar ik dacht even dat Star Stable net ging crashen, maar dat is niet zo. Gelukkig maar. Nou ja, anyway. Ik ben heel benieuwd wat we gaan... Oh, nee, nu ben ik zelf ook invincible. Invisible, whatever. Zo erg dat het glitcht. Niet te normaal. Stop! Ik zie geen IJslander in de buurt, dus ik denk dat het daar niet aan ligt. Stop! Oh, wat vervelend. Ja, weet je wat? Ik doe gewoon nadat ik dit heb opgenomen, doe ik die races wel nog een keer of zo. Doe niet. Oh. De fucking mood swings, want ik dacht echt van, oh my god, een leuk polootje. Want ik zei net, we hebben niet zoveel van die korte shirtjes die leuk zijn. Maar nu heeft hij maar rij de 3, dus dat baal ik echt weer ontzettend van. Godverdorie. Waar is Italia? Waar is zij? Hier? Oh. Je bent terug. Ja, oké. Okay. Oh, je zit het spul. Het was een best interessant. Oké, okay, nou, whatever. Oh, dit moet niet. Geef me mijn player XP die ik toch niet krijg. Oké. Okay. Ik heb 14 munten. Ik weet niet in hoeverre dat veel fijner is. Geen idee. Hallo. Je vraagt je af wat de lantaarns achter. Oh nee, dat boeit mij niet eens echt. Oh, ik krijg ook een lantaarn. Wat moet ik doen? Misschien moet je lezen, Riley. Moet ik er gewoon één aansteken? Oh ja, probably. Ja, dit is niet echt geweldig of zo. Even een hapje van mijn boterham. Dan zal je vast denken, waarom is je boterham zo fucking hard? Omdat het eigenlijk geen boterham is, maar een toast. Wow, goed verhaal. Oké. Okay. Oh, ja. Oh, hier kan je dus lantaarns halen. Wat ik nooit ga doen. Oh, deze heb ik ook gekregen. Nou, meid, het is geweldig. Ik ben te benieuwd naar de setjes en alles wat je kan... Oh my god. Een vissers outfit. Het is amazing. Nee, ik hou er niet van. Maar dit is wel een vibe, hoor. Ja, ik vind het wel leuk. Het is een beetje grijs en grauw, moet ik zeggen. Oh, wat een gave broek. Hé. Hey. Die wil ik niet... Deze kan ik wel halen. Hou ik niet heel erg van roze. Oh. Nou ja. We gaan sowieso voor deze set. In ieder geval. Je moet wel heel veel. Best wel wat dingen hebben inderdaad. Maar we kunnen dit. Ja, het is wel een leuke set op zich. Oh. What the fuck. Oh, die zonnebril wil ik wel, ja. 2018. Ja, deze komt in de 2018 collectie. Oh.
Ja, die wil ik allebei wel. Ja, ik wil die sowieso ook allebei. Maar ja, ik draag dat roze toch niet. Maar ik wil het wel. Oh, die zijn niet heel erg duur zo. Ja, leuk. Ja, ook leuk. Ook leuk. Heel leuk deze. Oh my god. Maar dan moet ik even andersom. Ja, leuk. Dus dat gaan we, daar gaan we sowieso voor sparen. Maar even kijken bij deze gozer. Oh my god, waarom is dit zo fucking fleurig? Ik haat dat ik die fucking visengel in mijn hand heb. Oh mijn god, oh die halsters. Of hoofdstellen hebben. Jurkje. Ik hou niet van jurkjes, ik draag geen jurkjes, dus die ga ik sowieso niet kopen. Deze is trouwens wel leuk met het ritje. Oeh, what the fuck. Dat is wel even wat anders dan we gewend zijn. Heel duur, echt heel duur. Deze is wel heel leuk. Beetje variatie, korte broekjes. Ik heb ook niet heel veel korte broekjes. Oh, deze is wel leuk, maar ik hou gewoon niet zo erg van de kleuren. Ik vind het niet echt een vibe of zo. Deze hebben low. Nou, deze hebben wel stads. Deze heeft geen stads. Deze ook niet. Jammer. Ja, lelijke schoenen. Ik draag het echt ook never nooit sandalen, dus dat zal ik op StoreZibbo ook niet doen. leuke zonnebrillen. I love them. Ik wil ze allemaal. Ik hou van zonnebrillen. Ik heb er nu ook een op. Voor de summer vibes. Deze is ook leuk. Ook een skibril of zo. Een strandzonnebril. Dit is toch geen zonnebril? Dit is toch een skibril of zo? Ik heb nog nooit iemand gezien met zo'n zonnebril. Ja, deze kan ik wel kopen. Dit is ook leuk. Oh, dit is ook wel leuk. Oh, ze zijn ook allemaal gewoon een goede stad. Ook wel leuk, ja. Dit vind ik een heel mooi ding. Het lijkt net alsof hij kraaltjes heeft op zijn neus. Ja, dat vind ik wel echt schattig. Maar ik zou hem gewoon nooit dragen. Maar wel erg leuk, ja. Hadden we al ooit zoiets? Ja, toch? Zo'n touwhalster, jawel. Dat hebben we al wel. Deze zijn ook leuk. Ja, deze is wederzijds. Deze ook. Wederzijds. Nee, ik wil deze ook. Oh, saddlebag 6, 32 neem. Nice. Ook wel leuk. Oké, nog even verder kijken. Even achterwaarts. Dan hebben we hier nog een ding. Oh, dat zijn deze weer. Kijk, heb ik deze niet aan nu? Nee, het zijn echt net iets anders, maar zelfde vibe. Ik zie altijd van die mensen met dit ding op en denk van waarom? Het ziet er niet uit. Deze dan, die zijn best wel leuk. Misschien moet ik die eens kopen. Dat was het ook, hier is ze niet. Ja, daar kan ik over nadenken, maar ja, ik heb natuurlijk geen geld bij ofzo. Laten we verder gaan met de quest, want volgens mij was dit het ongeveer van de shops. Laten we verder gaan hier zo, bij de bar. Hey, Starshine en Meteor. Hoe gaat hij rijden? Hey, dat is die Tim toch? Voor Bruce de Haai. Bruce is mijn hoogste eigenaar. Beste vriend ter wereld. Hoe is dat je beste vriend? Dan is het wel erg triest. Hallo, mag ik even mijn beeld terug, Star Stable? Ik ben ook benieuwd naar dat vissen. Of dat hengelen, weet je wel. Dat... Ik ben benieuwd. Oké. Laten we eerst de haai gaan voeren. Ik kan dus gewoon mijn paard aan hem geven. Ik denk dat hij dat ook wel lust. Lekker goudvisje. Oh mijn god. Oké, wat moet ik doen precies? Oh, alleen dit. Oh. Hongerige haaien bijten niet. Nou ja, soms. Doei. Oh, wat een aparte muziek ineens net. Ineens helemaal alsof je bang moest zijn of zo. Maar oké. Okay. Oh ja, dit ziet er trouwens niet uit. Die vinnen, die steken uit. Bij die leg wraps. Ik kom soms niet op de Nederlandse bewoording, benaming, whatever. Beestbeschermers, dat bedoelde ik. Luister naar Tim. En nu? Oh, stop! Oh, het is gewoon een soort klusjes. Dat is echt heel leuk, want je kan overal munten mee verdienen. Ja, erg leuk. Alle spullen, oh... Jezus, hé, moet je kijken hoeveel we moeten doen. Ja, dat komt ook allemaal heb aangeklikt, maar... La, jeetje, maar ik wil het wel allemaal in de video. Weet je, jongens, zaterdags hebben we een korte video. Woensdags hebben we altijd gewoon een
XXL video. Waarom niet? Jullie vinden het leuk. Waarom kan ik hier niet verder? Er is hier letterlijk niks aan de hand. Oh, daar is die haai hier weer. Moet ik hem weer voeren? Dadelijk gaat hij me doodbijten. Nou, ik hoef dit niet te horen elke keer, Star Stable. Sorry voor mijn gesmak. Beetje ASMR. Wat veel afval. Jeetje. Hoe durven ze? Ik moet hier ergens denk ik spullen ophalen of zo. Hier is ergens, denk ik bij de disco of zo is een... ja, dat denk ik. Ook nog een geel rondje. Daar moet ik even heen. Maar wat ik wil zeggen is, jullie hebben bij mijn vorige video achtergelaten in de reacties. Dat ik even gevraagd. Jullie vinden het erg dat er op zaterdag korte video's online komen. En op woensdag wat langer. En sommigen denken van ja, zeiden wel van... Ja, ik vind lange video's wel leuker. Ja, dat begrijp ik. Maar ik kan gewoon niet altijd een video van 20 minuten of langer maken. Dat kan gewoon niet. Dus ja, ik denk dat het wel goed zit zo. Maar jezus, Starship, wat ben je aan het laggen en aan het glitchen niet te doen? Beetje overdreven. Oh, Concorde en Anne staan er ook. En Alex en Tin kan. Waar moest ik dat ook weer neerzetten? Hier. Oké, en dan hebben we nog iets anders wat we moeten doen. Was dit het? Ja. Ik kan elke keer niet op mijn kaart kijken. Ik zit elke keer ook mijn muis te zoeken. Hij is helemaal weg. Oh, blijkbaar heb ik ingrediënten bezorgd. Oké, nou, we hebben echt best wel veel munt al. Moeten we nog meer doen? Ja, we moesten nog bij die gast hengelen. Kijk, ik heb de hengel al. Ik heb al mijn eigen hengel mee. Wil je proberen of je vis kunt vangen? Dan moet je hem daarna weer teruggooien. Ja, sure. Oh, er viel ineens iemand. Jongens, we gaan weer vissen. Het is toch geweldig. Laat mij vissen dan. Hup. Kijk, ik heb een hengel al mee. Ik ben benieuwd of andere mensen ook die hengel hebben. Ik weet het niet. Maar ik vind het wel grappig dat het ding zo helemaal heen weer gaat. Jongens, ik heb een hengel. Huppatee. Oh, en nu? Hetzelfde. Wat is dit? Heb ik nou een muziekkeuze? Oh, ik hoor niet echt wat, maar oké. I'm not sure. Nou, kom. Jezus, hoe duurt het lang? Oh, jee, moet je er 5? Oh. Ik ben pro, weet je dat? Ik ben gewoon pro. Ik heb jarenlang elke dag zitten vissen op dit spel, joh. Gestreden. Hopelijk zie ik je morgen weer. Ja, sure. Oh, godverstars. Daar heb ik het helemaal zat van. Weet je hoe irritant dit is? Dit is toch vreselijk? En dan ook nog met de angst dat je game gaat crashen elke keer. But anyway. Ik denk dat ik gewoon die munten gewoon elke dag ga verzamelen. En dat ik dus gewoon wacht tot het einde. Want deze, weet je wat? Ja, dan ga ik gewoon sparen. Net als elk evenement. Ga ik gewoon sparen die munten. En op een gegeven moment kan ik er 200 of zo in één keer uitgeven. Wat ik nu wel ga doen is even het nieuws. Heb ik aan de rechterkant van mijn twee schermen. Ik leg de dansvloer aan. Dat hebben we gedaan. 2 standrace hebben we gedaan. Tim heeft een hulp nodig bij zijn nieuwe vakantiebaantje. Dat hebben we gedaan. Lekker ontspannen hengelen heb ik ook gedaan. Zonaanbidders kunnen het strand. Strandstoelen. Nou ja, daar kunnen we nog wel even heen. Maar ja, dat hebben we al. Dat is gewoon normaal. Dat staat altijd in principe wel op het strand. Maar het is wel grappig om eventjes te doen. Eventjes zitten. Hallo! God, ik word helemaal zat van. Echt. Oh, very, very chill. Oh, dat ziet er ook echt heel schattig uit. Was dat... Ja, we gaan dus lekker in plaats van met je hengel nu met een appel zitten. Nou, weet je, dat is logischer. Als dat je
Dit ziet er heel cute uit. Ik wist niet dat die... Ziet er wel een beetje ongemakkelijk uit met die rug. Zit dat niet fijn of zo? Nou ja, goed. Ik ga verder. Ik ga even verder het nieuws lezen. Als je toch op het strand bent, kun je me helpen om glas te verzamelen. Hebben we ook gedaan. Heb je niets om te dragen? Geen nood. We hebben 2 nieuwe zomersets. Heb ik ook gezien. We hebben het allemaal nog gezelliger met zwevende lantaarns ook gedaan. En je hebt ook nog vanaf het feestterrein toegang tot je kleding. Vierde garderobe. Nou ja, goed. Bij de races en dagmissies kun je zomermunten verdienen waarmee je je prijzen kunt kopen. Ga naar de muntenwinkel voor passende sets en andere vette spullen. Prima. Het beachfestival is ook toegankelijk als je geen starrider bent. Dus dat is voor iedereen leuk. Gezellig. En dit verwachten we volgende week. Mel en Talia hebben nog meer verrassingen gepland staan voor de tweede week van het feest. En volgens mij blijft dit feest dan dus ook 2 weken. Dus dit is de eerste week, volgende week de laatste week. Hallo Scarlett. Ik zie mezelf niet. Oh, nu wel. Ik was even vergeten dat ik niet meer op een paard zat. Ik haat dit fucking beeld. Star Stable. Oh mijn god. Oké, ik ga gauw de video afsluiten voordat het crasht of zo. Ik wil je bedanken voor het kijken naar deze video. Vond je het leuk? Doe zeker een duimpje omhoog. Vergeet niet een reactie achter te laten. Vergeet niet te abonneren op mijn kanaal. Het is gratis. En daar word ik heel blij van. En dan kan ik misschien binnenkort de 600 abonnees halen. En dan zie ik jullie de volgende keer weer. Doei doei!